nergens spanning. Het gaat goed in het Midden-Oosten, het gaat goed in Noord-Afrika, er zijn helemaal geen problemen met niemand. We houden allemaal van elkaar, Aziaten, Afrikanen, Europeanen. En daardoor hebben wij een vreselijke toestand in Irak gecreëerd sinds eigenlijk vanaf de 90e jaren, vervolgens de oorlog van 2003. Over deze oorlog heb ik ooit een open brief of een gedicht geschreven, gericht aan de president van die de president van Amerika. Het heet Vuurkracht. Het gaat voornamelijk over de toestanden in Irak. Het is topical, het is eigenlijk actueel. Meneer de president, het heet Vuurkracht. Meneer de president, kijkt u naar hen. Uw soldaten van de vrijheid knuffelen elkaar in het zand, zwoegend in de mistige duinen van het Eufraatland. Daar zwermen ze als woestijnratten, samen lijken ze op, kijken ze op naar de hemel. Sterren brokkelen af op de lege groeven van resten dorpen. Als lege chemische granaten verdampen ze in de wind. Gehurkt zijn uw soldaatjes, meneer de president, op de haveloze daken in Basra's stad. Vuurkracht overtreft zichzelf. Vallen haar vonken overal op de grond. Spetterend bloed op de minaretten en steegjes van Bagdad. Kreten van hongerige kinderen, weergalmend door die onophoudelijke vuurkogels. Wervelend door de rokerige lucht. Stuiterende honderden raketten op en neer treffen ze haar de ziel van de Babylonische trots. Kastelen verbrokkelen over bunkers van staal. De wielen van eeuwige schuld gedijen onder het puin. Hoge torens van oude Tigris leunen over in rook. Zij wijken voor zoveel vuurkracht. Stuurkracht van het kwaad. B-52 bestookt de wieg van Eden gestaag. Op gestapelde infantlijken en provisorische houten doodskisten worden afgevoerd naar het hemeldak. Terwijl de machtige hijskoppen verheugen zich in het Pentagon, de wagon van bedriegelijke democratie. Door het vat van een kanon in de marktprijzen van Bagdad worden ze geruithandeld een duizend keer over als een miljoenen dollars hoer. Een afdwaling van oudsher. Democratie is maar een fantasie fakes, een dodelijke fakes, een staatsgodsdienst van de vrije nieuwe wereld. De cacophonie van kanonnen gaat maar door, uitzaaiend dood en kwelling, terwijl jij en ik vertraagd imploderen we. Oeverloos houden we samen het rad van het kwaad.